Op 17 juli 2014 werd een Boeing 777 met vluchtnummer MH17 neergeschoten door een Russische luchtdoelraket boven Oekraïne. Aan boord waren 298 mensen. Er waren geen overlevenden. De ramp vond plaats boven het oorlogsgebied tussen het Oekraïense leger en pro-Russische separatisten. Wie waren die separatisten en hoe kwamen ze aan een grond-luchtraket? De oorlog in Donbass is een agressie van Rusland tegen Oekraïne. Het begon in 2014 als een reactie op de Oekraïnse revolutie van de waardigheid. De revolutie ontwikkelde zich als een reeks vreedzame protesten, ook wel bekend als Euromaidan. De onrust ontstond over het associatieverdrag met de Europese Unie. Het associatieverdrag tussen de Europese Unie en Oekraïne werd voorgesteld in 2012. De EU en Oekraïne zouden hun economisch beleid, wet en regelgeving op één lijn brengen. Bovendien kwam er een vrije handelsruimte tussen de EU en Oekraïne tot stand. Het Oekraïense parlement had de overeenkomst goedgekeurd met een overweldigende meerderheid, 315 van de 349 leden. Maar president Yanukovych weigerde onder druk van Rusland om de overeenkomst te ondertekenen. Op 21 november 2013 begonnen de protesten op Maidan Nezalezhnosti, onafhankelijkheidsplein in Kiev. Demonstranten verzetten zich tegen corruptie, machtsmisbruik en schendingen van mensenrechten. Naar schatting tussen de 1 en 200.000 demonstranten bezetten het onafhankelijkheidsplein en veranderden het in een protestkamp. Het had keukens, EHBO-posten en omroepfaciliteiten, maar ook podia voor toespraken, lezingen, debatten en optredens. Vanaf half januari 2014 namen de protesten toe als reactie op de nieuwe anti-protestwetten. Op 18, 19 en 20 februari braken zware gevechten uit tussen Maidan-activisten en de politie. Oekraïense speciale troepen, Berkut, schoten op demonstranten waarbij meer dan 100 mensen om het leven kwamen. Ook werden 7 politieagenten en 6 leden van Berkut doodgeschoten door onbekende daders. Op 21 februari ondertekenden Yanukovych en leiders van de parlementaire oppositie een overeenkomst. De volgende dag vluchtte Yanukovych uit Kiev en dook 2 dagen later op in Rusland. In de voormalige residentie van Yanukovych werden, samen met enorme rijkdom en luxe, documenten gevonden die wijdverbreide corruptie en belastingontduiking bevestigden. Op 27 februari 2014 werden ongemarkeerde Russische soldaten ingezet op het Krim-schiereiland. Ze namen snel de controle over de overheidsgebouwen van de Krim over, omsingelden de Oekraïense militaire basis en blokkeerden het schiereiland. Rusland annexeerde de Krim op 18 maart 2014. Kort daarna brak er oorlog uit in de Donbass in Oost-Oekraïne. Op 12 april werd de strategische stad Sloviansk veroverd door 50 zwaar bewapende militanten. Ze bezetten het bestuursgebouw en het politiebureau van de stad. De eenheid bestond uit de Russische strijdkrachten onder bevel van Igor Girkin, ook wel bekend als Strelkov. Girkin was een kolonel van de Russische FSB, de Federale Veiligheidsdienst. De troepen waren vanuit de Krim gestuurd en droegen geen insignes. Igor Girkin is ook wel bekend als de man achter het neerschieten van MH17. Aan het begin van de zomer van 2014 zei Girkin tegen Sergei Aksenov, het hoofd van de bezette Krim: "We hebben antitankartillerie nodig, we hebben tanks nodig, we hebben fatsoenlijke luchtverdediging nodig." Op 23 juni 2014 verliet een Buk luchtafweersysteem van de 53ste brigade zijn basis vlakbij Koersk in Rusland. Op 25 juni trok het militaire konvooi door de stad Milerovo, 25 kilometer van de Oekraïense grens. Daarna werd het Buk-systeem over Oekraïens grondgebied vervoerd dat bezet was door pro-Russische separatisten. Op 17 juli arriveerde het in het dorp Pervomaisky. Op de ochtend van 17 juli 2014 ontvingen pro-Russische militanten inlichtingen over het vertrek van het Oekraïense transportvliegtuig An-26. Vanuit de buitenwijken van Pervomaisky lanceerden ze een Buk-raket op een luchtdoel. Girkin postte vervolgens op sociale media over een ptichka-pad, het vallen van vogels. Pas toen de militanten op de crashlocatie aankwamen, ontdekten ze dat ze een burgervliegtuig hadden neergeschoten. Op 9 maart 2020 heeft het Nederlands Openbaar Ministerie 4 mensen aangeklaagd voor moord in verband met het neerschieten van het vliegtuig. Vandaag begint het strafproces tegen 4 verdachten. Igor Girkin, Sergei Dubinsky, Oleg Pulatov en Leonid Garchenko.
Op 17 november 2022 werden Girkin, Dubinsky en Tjatjenko tot levenslang veroordeeld door de rechtbank Den Haag. Rusland weigerde hen uit te leveren. Al het voorgaande leidt tot de slotsom dat de rechtbank aan Girkin, Dubinsky en Tjatjenko een levenslange gevangenisstraf oplegt. Gelet op de ernst van de bewezen verklaarde feiten, de opgelegde straf en de geschokte rechtsorde beveelt de rechtbank de gevangenneming van de veroordeelden. De rechtbank spreekt verdachte Pulatov vrij. Voor andere bijkomende beslissingen verwijst de rechtbank naar de tekst van de vonnissen. Igor Girkin zit nu vast in de Russische gevangenis. Zijn aanklacht heeft niets met MH17 te maken. Hij wordt beschuldigd van aanzetten tot extremisme vanwege zijn kritiek op Vladimir Poetin.